Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 14 april. De brug over de Bergse Diepsluis op de Oesterdam bij Tolen is vanaf maandag 15 april 9 dagen dicht voor alle verkeer. Rijkswaterstaat voert dan onderhoud uit. De slijtlage is niet ruw genoeg meer. Er zijn stukken uit, dus dat betekent dat we die moeten gaan vervangen, zodat de ruwheid weer teruggebracht wordt. We doen dit dus vooral voor de verkeersveiligheid. Het wegverkeer kan tijdens de werkzaamheden niet naar Tolen rijden via de Oesterdam. De mensen moeten dus rekening houden met omrijdtijden. Voor autoverkeer is dat ongeveer 10 tot 20 minuten. Voor schoolgaande kinderen hebben we geregeld dat ze met de trein naar school kunnen in plaats van met de bus. En Connection zet ook extra bussen in. En voor het vaarverkeer? Het vaarverkeer die moet omvaren via de Kammer. De werkzaamheden zijn op 24 april klaar. Rennen maar! 143 jonge scouts uit Zeeuws-Vlaanderen, Middelburg en Heinkensand zijn 3 dagen lang de strijd met elkaar aangegaan in Groede. Op dit moment zijn we een spel aan het doen waarmee we onze laatste punten kunnen krijgen. Om misschien nog hoger te komen in de rank. Dit was een van de opdrachten, zoveel mogelijk decibellen produceren. Ik hoor jou zeggen, ik heb helemaal een piep in mijn oren. Ja, door het harde geschreeuw. Want jullie moesten schreeuwen hier. Ja. En hoe klinkt dat? Hard. Kun je het even doen? Dat is duidelijk. Een goede scout laat van zich horen. En heeft een nette tent. Want wat de scouts niet weten is dat hun tent ook nog wordt beoordeeld. Terwijl ze bezig zijn met de andere opdrachten. Bijvoorbeeld, de grondcel is schoon. Nou, je ziet van hieraf al, de bladeren liggen gewoon binnen hier zo. De tentpalen staan gewoon helemaal niet recht. Er staan de scheerlijnen goed gespannen. Nou, je ziet, ze hangen er gewoon bij als, ik ga het niet uitdrukken hier zo. En het grootste punt hier zo is, de tafel die je hoort te staan, die is afgebroken. Dus ja, de zoilen overal. Dik onvoldoende. Dik onvoldoende, ja, absoluut. Ja. Helaas voor deze tentbezitters hebben zij niet gewonnen. De aangebrande aardappels uit Oostburg hebben dat wel. Zij mogen naar de landelijke scoutingwedstrijden in Baarn. Terneuzen heeft sinds dit weekend een eigen Vermeermuseum waar heel Zeeland aan heeft meegewerkt. Jong, oud, professioneel of hobbymatig. Iedereen mocht een eigen versie maken van het straatje van Vermeer. De tentoonstelling bestaat uit een lange straat met meer dan 250 kunstwerken. Doordat ze naast elkaar gepresenteerd zijn in een regelmatig ritme en die straatlijn doorloopt, zie je dat het elkaar versterkt. Dus hoe verschillend ze ook zijn, ze versterken elkaar. Vorig jaar was het jaar van Johannes Vermeer en dus heeft kunstorganisatie Toonbeeld voor dit thema gekozen. Iedereen woont in een straatje, dus toen dachten we nou het straatje van Vermeer, dat zou fantastisch zijn, want daar kan iedereen iets mee. Ik heb me al eerder laten inspireren door een Vermeer bij een andere uitdaging, zeg maar. Dus ik vond het heel leuk om dat nu weer te doen. Ik ben begonnen met echt een authentiek straatje te tekenen, maar ik had zoiets van ja, ik denk dat iedereen dat gaat doen. Dus ik ga mijn eigen weg in, ik ga mijn eigen lijnen zoeken en ik ga mijn eigen kunstwerk maken. Ik ben er heel blij mee en tevreden. De tentoonstelling is tot en met 31 mei gratis te bezoeken. Daarna worden de kunstwerken weer teruggegeven aan de makers. We hadden vandaag te maken met aanvoer van koelere lucht achter een koufront wat ons afgelopen nacht is gepasseerd. En daarbij kwam de temperatuur te liggen tussen 13 en 15 graden. Met daarbij wolkenvelden, maar de zon die scheen ook nog best wel geregeld vanmiddag. Maar je kon duidelijk zien dat er meer vochtigheid in de atmosfeer aanwezig was. En dat leverde zelfs even een halo op die duidelijk zichtbaar was vandaag. Meestal duidt een halo niet op geweldig weer de komende dagen. En dat zien we ook als we kijken naar de vooruitzichten. Maar we beginnen even bij vanavond en vannacht. Er zijn nog opklaringen
en ook wolkenvelden. Bij een matige zuidwestelijke wind zakt de temperatuur tot ongeveer 8 graden. En morgen krijgen we dan te maken met veel bewolking. In de ochtend is er nog wel even wat zon, maar vooral in de middag krijgen we bewolking die dik genoeg is voor regen of een paar buien. En daarbij hebben we ook een harde westelijke wind met windstoten tot 70 of 80 km per uur. En daarbij blijft het koel met temperaturen van 10 of 11 graden. Ook de dagen daarna verlopen wisselvallig. We krijgen dan te maken met buien, soms met wat hagel. Maar tussen de buien door schijnt ook de zon geregeld. En de wind die blijft vrij krachtig tot krachtig uit het noordwesten tot noorden. En dat zorgt ervoor dat de maximumtemperaturen schommelen rond 10 graden. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.